Zo'n 200 lulke actievierders uit verschillende provincies kwamen Joertien Haans bij elkaar onder de naam Tegen Gas. Op deze landelijke manifestatie in gas- en zoutwinning waren 3 rode kaarten uitgedeeld om Frisia Zout, Vermilion en de NAM. De actievierders vinden dat Den Haag nou echt in actie komen moet. Ja, nou, de macht zit natuurlijk in Den Haag. En we willen heel graag dat de burgers een stem krijgen, maar ook dat de lokale en provinciale overheden dat die in de gelegenheid zijn om een beslissende stem mee te krijgen. Nou, ik denk dat we nu bij minister Wiebes moeten zijn en dat hij moet gewoon zeggen van het gas is geen transitiebrandstof meer. We gaan nu gewoon inzetten op duurzame middelen. Waarom nog meer kleine gasspeltjes leegtrekken? De manifestatie begon bij Frisia Zout en eindigde bij het kantoor van Vermilion, beiden aan de industriehaven in de stad. Wij vinden dat wij zo vol mogelijk, wij houden zo'n alle regels en dit houdt u scherp. Want dat de mensen niet binnen, dat komt natuurlijk onderwerp bij mensen in de politiek. En die denken, oh even opletten. Dus zeg maar, wat hier gebeurt, houdt mij scherp, maar houdt ik zeg maar, de politiek scherp. En daarmee heeft het inderdaad voor de mensen die hier binnen het een doel, denk ik. Een van de zaken die nevens de initiatiefnemers beter regelen worden moet, is de skeervergoeding bij gaswinning uit het Liedsere gasvelden. Op 21 november is mijn bedrijf gesloten in verband met een aardbeving in Wirden. En toen heeft de burgemeester op last van veiligheid voor mens en dier, heeft hij mijn bedrijf dus moeten sluiten. Wat hoopt u hier vandaag te bereiken? Nou, ik ben inmiddels al 20 maanden bezig met het strijden voor mijn gerechtigheid. En het is tot op vandaag nog mijn dossier nog niet opgelost. Bij de actie wien 3 Kamerleden aanwezig, hadden is vregen om het boodschap van de demonstratie mee te nemen naar Den Haag.